De direct belutsen baan van het incident naar de Instadter dugout in Twiesel in maaien dit hier valt op geen enkele wijze wat te verwieten. Dat zei het hier ministerie jood. Bij het ongeluk kwam het 10-jarig famke om het leven en rekken een oorfamke slim verwonnen. In een droegvallen sleet bij het Popta-slot in Marsum binnen fundamenten vond van het tuinhuis dat van 1901 en 1949 in het tuinstien had. Het gebouwtje is gebouwd door de verneemde Ljouwter architect W.C. de Groot. De politie had 20 kilo hash gevonden op een boot die in juni van Skiermanseer vers kwam te liggen. Er binnen 2 mannen uit Zweden aanhouden van drugssmokkel, waarvan die nog vers zit. Een van de verdachten wie jeder ook al belutsen bij drugshandel. Er wordt het werken aan het spoor tussen Ljouwert en Haas. Het traject wie een onderhoud tap. Er komen nieuwe dwarslissers en spoorstaven in. Het gaat om maar 13 kilometer spoor, 4 wissels en zo'n oergangen. Reizigers kunnen met bussen rijden. Vannacht heel bewolkt en het bleef warm, zo'n 16 graden. Morgen zinneschien waar, 27 graden en een matige wind uit het noordoosten.